Yo mensen en welkom op mijn kanaal. Zoals jullie zien, we zijn in divisie 7. En hopelijk kunnen we deze eerste wedstrijd in divisie 7 meteen winnen. We hebben weer al wat munten, dus we gaan na deze wedstrijd of een van de volgende wedstrijden gaan we terug investeringen in nieuwe spelers kunnen doen. Dus dat is goed. We moeten natuurlijk ook zien dat we nog genoeg contracten hebben. Oké, laten we beginnen. Wow, dat is wel een goed team. Raar opstelling wel. 5-2-1-2. Twee linksmidden als centrale middenvelders. Gewaagde keuze. En Fella van Dusk en Aubameyang. Ja, dat is gevaarlijk. Die twee mannen die hebben snelheid en die zijn niet slecht. Dames en heren, we zijn maar ja, we gaan proberen. En wie weet, kunnen we iets doen. Ik weet niet wat ik al moet verwachten in divisie 7. Maar ja, we zullen wel zien, hè. Hier zijn we, een topper. Al een uur. Dat ziet er kansrijk uit. Gaat hij voor een schot? Oh. Dat is een duidelijke penalty. Die sliding was niet volgens de regels. Allee, hij maakt cool. De sliding, maar daarbij raakt hij de boot. Hij blijft kalm. Oké. Goed begin. Dat was het eerste doelpunt. Goal. Geweldige kans. Dit kan hem worden. Hij gaat oh. Ja, in het net. Wie? Casemiro. Dangerous players. Morata. Ze strijden om de bal. Özil. Slim, maar niet slim genoeg hoor. Ah. Rustig. En het schot. Ja. Oh. Konopianka. Die voorsprong begint wel erg groot te worden. Isco. Heeft zijn mannetje afgeschud. Wat wordt zijn volgende zet? En nu doorgaan. Oh, de verdediger steekt er een stokje voor. Goal! Morata. Varo Morata, oké. Team in deze wedstrijd. Isco. Hij neemt hem. Konopianka. En ook dat doelpunt kan niet worden voorkomen door de keeper. Hij maakt er weinig van vandaag. Nee, het is niet zijn dag. Hij zou blij zijn als de wedstrijd erop zit. Een evenwichtige wedstrijd zal het niet worden. Speelt hij dit uit? Ja, en nu? Ja, dat is hem. Nu wordt het wel heel moeilijk om... Excusez-moi. Ja, dat gaat denk ik niet meer lukken. Misschien kunnen ze een doelpuntje maken, maar de overwinning is binnen. Hier komt de hoekschop aan. Dat is een voorzet. Nee, die bal komt niet bij een ploegen. Dus... Zo mensen, en zo komen we aan het einde van deze video. Ja, het was een beetje een rare video, omdat ik tegen een Fransman speelde. Dus ja, een beetje raar. Maar we hebben gewonnen met 6-0, dat is het belangrijkste. Konopljanka heeft 2 weergaloze doelpunten gemaakt, zoals jullie gezien hebben.
Ik zie jullie graag dan volgende keer terug voor weer nieuwe video's. Vergeet zeker niet om te liken en om te subscriben op mijn kanaal als je dat nog niet zou gedaan hebben. En tot de volgende keer maar weer. Bye.